Ja, dat klopt dus. Doet er altijd in de box voor je mee? Ja. Zal ik de box van zien? Dus wat doe je hier al dan? Alles. Kleedhakken, bal, teren. Ja. Tegen al die dus, Waarom? Nou, dat is mooi toch? Ja? Ja, dat is mooi werk. Ja, prachtig werk is het. Van harte met die jubileum. 40 jaar is maar net niks. Nee, niet. Nou, bergen al. Ja. Ja, dit is hem, hè? Dit is hem? Dit is hem. Ja, dat is Piet maar ook op. Is dit een legendarisch figuur in Harkema? Deze man, ja. Had deze man er net weer, dan denk ik dat Harkema een probleem gehad. Ja? Ja, echt weer. En dan nou even 2 pilsjes en dan weer droog? Wat erover ook, ja. Ik moet eerst weer aan. Hier ook bezig met het jubileum. Ik weet nog de dag van Juster, dat hij als dit jongetje kwam. Wie een eerder zei zo en toen wist toen hier al. Ja. Toen zei ze, liet het boek hier maar zitten. Ja. En ook best er nog. Ja. Gefeliciteerd Ja. en dan volg je er erbij. Ja. Alsjeblieft. Jongens, toen hier maar aan het eerst weer al, toen weer Pieter hier al facilitair meewerken, hè Pieter, is dat goed? Ja, ja. En dat is 40 jaar geleden. En als het naar het eerste shows, dan had Pieter ik een rol in, maar is net er ook op Pieter, hè Boet? Dat wisten we wel van trainer, hè? Maar Pieter had ik een hele grote, eigenlijk een rol in het gebeuren bij het eerste. Ja, gewoon een stuk sfeer, maar ik als geweldig meisje. En ik denk dat dat het allerbelangrijkste is. Maar hij is al een machtigste ontdogen in sommige dingen. Dat weten de jongens, dat weet ik. Je moet altijd om denken waar je zegt. Ja. De thee is wel zo slap. Nou ja, daar praten we net over. Al wat er net over, hè, dat heb ik wel. Maar wij willen namens de selectie, waar we die prikken litten, dat we die ontzettend waarderen. Dat is voor u nog 40 hier bij opkrijgt. Ja. Ik hoop dat wij er en ik naar binnen. En hier mooi zo terug.